tegen de tijd, maar dat is toch een charlatarie. Hij wil nu toch hiermee doen, alleen is er niet goed. Eraan zit al, hij is een beetje slecht, een beetje krank en de griep die heerst. Maar met het paracetamol en klein buterol had er niet gezegd. Kinderen die toch wel naar boven komen. Ik ga hier een butenmals voor Jules van Schenk van de Waterbaas. Ik heb het toch in een rugzak. Wie leeft al morsen? Maar dat hoor ik toch slecht. Hij vult me toch niet lekker in. Oh, ik kreeg geen oor meer, zeg. Wat is het hier benoemd? Ik zie het toch zo slecht, hè? Misschien nog een andere bril kan krijgen bij Hans Anders. Een andere brillen. Wat verdomme. Dit wil ik ook al meer. Wat zeg? Oh, ik kreeg geen oor, zeg. Dat denk ik maar ook anders, dat is toch wel een anders kreeg met meneer Knobenher. God zeg. Ik voel me niet lekker. Och zeg. Ik kreeg schuvels over de rug. En grier hoe gans. Ik had beter in bed kunnen blijven, geloof ik. Heb ik nu die gooie brillen? Godverdomme. Wie lief. Oh, wie. Mijn rug toch. Zit hij niet nog te hoog voor de rug van mij, want ik kan er niet meer aan. Oh, joh. Ik krijg je nog om in zin. Godverdomme. Ik voel me toch niet lekker. Mijn rug toch. Ik ben niet in de hoek, zeg. Al weken loop ik kromp. Ik heb het bed omhoog tegen de muur gezet. Ik sloop al weken rechtop. Ik heb ruggespraak gehad met mijn huisarts. Dat wil zeggen, ik ben bij dem thuis geweest. Achterom. Hij heeft mij voor doorgestuurd naar een vieze therapeut bij een geïnterneerde. Ik ben bij de orthodontist Piet geweest. Ook en bij Mohammed in Moffert. Ik ben in Lourdes geweest. Met de rug ben ik in Italië geweest. Bij een chiropracticant. En bij de kanoarts in Remun. Mijn rug toch. Ik zat er niet doorheen. Oh, ik ben al bij een acupoloog geweest. Niets baat en niemand heeft mij kunnen helpen. Ze kennen mij allemaal de rug op. Ik heb met mijn doorgezakte rug op mijn stieve nak gelag en ben naar een klassiek economische homopaat gegaan. Die zei tegen mij, doe dich maar zoet. Ik zeg, wie weet wil ze gaan.
Toen moest ik heel diep bukken. De homopaat bekiekt zich, de homo ludens en de homo erecticus. Van mijn homo sapiens. En vlug met een hongerende behandelkamer uit. Kom terug in de kleier van Hendrik Jan de tuinman en met een schoefel. Hij begint mij toch de rug te betrekken met die schoefel. Ik zeg wat bus toe aan het doen. Hij zet op die rug groeit onkruid. Verder loopt ze krom van het geld dat op die rug groeit. En wens ze nog een paar keer terugkomt met de rug, dan help ik dich toch ook vanavond. Ik wil me niet te goed weer, zeg ik. Ik geen oog. Is dat een dokter in de zaal? Is er een dokter in de zaal? Dat had ze niet over te vragen, Sjaak. Die kon ze kennen aan het gezicht. Die hebben een gezicht wie een receptje. Les aan, zit ik in de wachtkamer. Komt haverlintjes uit de behandelkamer. Het en mij de kop toch voor de borst hangen niet. Ik zeg wat hups toe haar. Zegt haar tegen mij, ik heb dyslexie in de eerste graad. Even later komt even Melik ook uit die spreekkamer. Maar ze zegt, de hij de kop hier gans voor de boek hadden door. Ik zeg wat hups toe, zegt even Melik, ik heb dyslexie in de tweede graad. Bino was ik aan de beurt, dan komt John de Klumpjes de wachtkamer in van de boeklaaf. Mijn lieve God zeg, de John. Maar, de hij de kop hier gans over de boek hangen. De kop tussen de been, zeg ik u. Ik zeg John, ik weet wat tu hebt. Tu hebt dyslexie in de derde graad. Nee, zegt John, dat heb ik niet. Ik heb op mijn bots een steenpuus en van de dokter moest ik die een week in de gaten haaien. Wie ik aan de beurt was, zeg ik tegen Muller, dokter, ik zie het niet meer zitten. Zegt Mulder tegen mij, wat wilst u dan zien? Ik zeg, het ziektebeeld. Zegt Mulder, zap eens door die ziektezenders. Ik zeg, dokter, ik heb strontje in de ogen en de kroepen maaien door. Luister eens naar mijn hart, dat rent zo. Dat kost wel bronstigzin. Mijn lopend oog heeft last van een verzoerde spiersnoter. En de wolf in mijn naas hebben vleu met weerborstels. Door mijn gal en neersteen kroepen worm met vlinders in de boek. Mijn vliegende jicht heeft een zwevende siliconenlong. Dokter Kiegans, mijn rode hond jeugd achter de nieuwe nachtmerrie. En de kater van de vuif ettert door het kippenvel. Dokter, kom in, help me. Mijn teenschummel, die springt over Marietjes in eierstokken. Zet Muller, du hebt de crème in de rug. En ik twijfel over de verwieskaart. Voor dit ziektebeeld moesten naar de Kai of naar Marsman. We hebben toes allemaal een epidemie. Opa ligt in het hospitaal. Die sleup. Intensief keren per dag aan de computer. En die zweeft in een cabine. Die kreeg door leidingen astronautenvoeding. Komt zijn jongste kleindochter op bezoek en dat roept: opa, opa, wie laat gij die raket naar de hemel? Uiteindelijk kom ik met mijn placebo-ruk terecht bij een accurate acupuncturist. Dat zijn van die specialisten die laaien dich op met 220 volt krachtstroom. En die werken met spangen en noorden en druitjes. Les aan is bij mij de stroom van de acupulator uitgevallen. En onmiddellijk steekt mijn pacemaker op tilt.
Het gehoorapparaat valt mij uit de oren. En weer gaat later lukt mijn kringspier de batterie leeglopen. De doktoren die hebben mij opgegeven. Ik kreeg van die man niets meer. Geen zalf, geen pillen, geen kuur, nog druppels meer. Het enige wat ik van die man kreeg is een fluitje van een cent. Ja, och zeg, ik kom met die crème in de rug bij de volgende witte jas. Ik zeg, in Zwamen hebben mij 2 artsen waargenomen. En nu doe ik alleen nog maar druimen. Hij zegt, lig tegen op de couch en vertel het maar eens. Ik zeg, als ik in bed lig, dan druim ik dat overal op mijn boek en op de lakens en in bed rondom me heen groen graasgruid. En in die wei, daar groeit stoep en meizoentjes en rondom die wei is een nieuwe toen gemaakt. Midden in die wei steekt een pool. Aan de pool, daar ligt een net jong geitje. Maar als ik wakker weer, dokter, dan is het gras weg, de toen weg, de puindrood weg. De meizoentjes zijn weg, de stoep is weg, het geitje is weg. Alleen de pool steekt nog. Stuurt de witte jas mij door naar de volgende chirurg. Die zei tegen mij dat ik 3 monsters moet metnemen bij het volgende bezoek. Ik kom thuis, zeg tegen Marietje, ik moet bij de volgende keer een monster urine, sperma en getontlasting metnemen. Zegt mijn vrouw, breng hem die onderboeks van de vorige week mee. Toen was ik aan de beurt bij een psycholoog. Mijn tijd dat ik HIV heb. Ik zeg, wat is dat? Zegt de psychopaat, dat betekent hyperventilatie. En dan moest u altijd een plastic toortbieding hebben. Ik zeg, volgens mij stimuleert u Freudiaans. Wat is los met mijn gestaltventilatie en wat zijn de kenmerken van HIV? Zegt de dokter, hyperventilatie betekent dat die schoon last hebben van zweetvoet. Die haar stinkt wie een ongewassen das. Onder de arm ruikt u wie een rottende boes stru. In het kruidbussen al niet fris. En uit de mond stinkt ze wie een verkenstal van vrijen. Ik zeg, dat kan ik niet ontkennen. Maar vertel me nu eens hoe de plastic toort verdient. Ja, meent de psychopaat. De toort is voor lui, die van die kapotte ventilatie moeten overgeven. Och, ik heb toch alleen thuis mijn vrouw Marietje. Heb ik net nog naar het ziekenhuis gebracht. Dat komt thuis van koffie drinken. Bij Kitty van Vincent. En het heeft een kop, die bloot wie een rintje. Ik zeg, wat hupst u toch? Bussen met de fiets gevallen. Nee, hij zegt het. Ik ben toch bij Kitty geweest. Dat heeft mij de oren van de kop gekakt. Wat meent u? Waarom dat ze bij Vincent nu pannen op het dak hebben? Van die eipannen worden de oren versleten. Mijn jongste broer, Rob, die kent je ook wel allemaal, dat wordt de boeken aan de frietent. Die stamelt heel erg voor. Die heeft laatst aan een bijna doodervaring opgedaan, die wel een week of 2 geduurd heeft. Die liep stage bij een uitvaartbezorger en met het uitvaren en bezorgen komt er bij Sint-Petrus aan de hemelpoort uit. Ik kan, ja, en dan raakt er met Petrus aan de kallen. Ik kan beter zeggen aan het stamelen. Enfin, in dat bedrijf zei Petrus tegen hem dat er niet in de hemel zou komen, omdat er niet alles doet liggen, hoe het ligt. En Petrus stelt hem voor om op de boekel 40 bibels te verkopen, binnen 14 dagen tijd. En als hem dat zou lukken, dan zou er nog in de hemel komen.
zegt Petrus tegen hem, neem die voorlopig 20 bibels met voor de boekhoel en ze delen kwietbus. Je gelooft het niet. Binnen een dag was mijn broer terug bij Petrus voor die arme bibels op te halen. En Petrus was zeer verwonderd. Hij zei, wie heb ze dat zo snel kunnen doen? Ja, stamelt mijn broer. Bel aan. En zeg. Als je niet een bibel koopt. Dat lees ik me voor. Nu, steek mij een zetpil, doet mij een grok, geef mij een kuur, want ik ga niet kapot. Ik heb boekpijn en ik heb keiteen, ik heb schelkoppien en ik kan dicht niet zien. Maak mij een gebed en geef mij frisse om. Reik mij een wandelstek, want ik wil met die gaan. Geef mij kamille thee en een toepet. Maak mij een kroek, want ik wil met dich naar bed. Als geur u kunt aanhuren, dit lijdt van koppien, griep, diarree en artrose, dan gaat geur nog lang niet dood. Ben ik springlevend en zit de vuur op roze. Vaste nog samen. Beste Jules, toch vind ik het fijn dat ze nog tijd hebben gevonden met die ernstige ziekte om toch nog hier bij ons op de bühne te komen als ook echt Boekels talent. Schoon dat ze hier was, verhoop ik ook in de toekomst terug te zien. Gaat niet naar een jaar te wachten, want ik zou zeggen, flink oefenen in die ziek bent. Fijn dat ze hier was. En de buiten was voor Jules Montaigne van de Waterbas. Zo'n stukje muziek van de Prinsenkapel is het tijd gekomen voor nieuwe gasten wat we ook gecontracteerd hebben, zo noemen ze dat zo schoon. Uit Venlo komen dadelijk naar boven, een paar lui, die hebben we al een paar jaar geleden hier ook gehad. Er was er nog een die een beetje moeilijkheden toen in de tijd met zijn gebed. Ik weet niet of dat nu nog is, dat weet ik niet. Dat kunnen we dadelijk samen eens bekijken. Maar ze staan nu daarachter in de zaal, van hier gezien. Klaar? Dwarsgebakken uit Venlo. En de buitenmars. Is dat alweer? Ja. Wat is er weer? Moet ik niet zien dat weer als ik binnenkom. Dames en heren, hier het bekoeld zijn in de Kwekkerpoel. Kwekkert de
cool nemen ze die. We vinden het bijzonder fijn dat we vanavond hier mogen optreden. En we hebben dat te danken aan een hele bekende Boekoeltse man. En Wout de Bie. Want de Edo heeft mij namelijk gebeld. En toen zeg ik, joh, we willen best komen optreden, maar dan moest je me wel zeggen wat het is. Voorzitter, dan moest je hier even bij mij neer toe zijn komen zitten, dan zal ik je wel vertellen wat het is. Hè. En Wout, dat is echt een fijne man is dat. Die kan zich ook heel fijn voor doen. Hè. Want ik kwam bij hem aan de deur, ik belde netjes aan nou, en hij maakte de deur op. En dan liet hij er mij toch een vliegen, kan ik je vertellen. Hè. En dat wist je van Wout niet gewend. Hè. Ik zeg, maar Wout, ik zeg, wat is dat nou? Och zitten, en dan wordt hij heel fijn. Hè. Och zitten, neem me niet kwalijk. Dat was een roosje uit mijn fluwelen doosje. Hè. Nou, en ik kwam dat goed doen, hè, want ik dacht, wat ik kan ik ook. Hè. We hadden 's middags erwtensoep met broodboeren gegeten. Hè. Dus ik ben een keer flink oorzoen gehaald. Nou, ik zeg het ook de mensen, en ik knal. Nu, die ging de box, die zakte me bijzonder te krijgen. Hè. Wat voor dooi, zegt Wout. Dat was wel geen roosje uit een fluwelen doosje. Ik zeg, nee, ik zeg, dat was nu een schiedoe en een werkmansriet. Een fijne man moet ik zeggen en daarom is er vanavond ook geriddeld geworden. Het is er een voor iedereen zich in je vuurbedenken nemen. 3 keer 11 jaar, 33 jaar, Wout de Bie en daarom hebben ze hem ook die fijne medaille gegeven. Nog een keer een goed applaus voor Wout. Zo dames en heren. Van die vrouw, ja. Oh wacht, ik doe dat eigenlijk. We gaan beginnen en zo wie we u vooral beginnen we met het openingsliedje. Klaar weer. En Geer, kijk klaar of ik wat goed is. Gooi, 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 gooi over mensen, wie zie je weer procent? Wasgebakken is de naam, dat was ook al bekend. Wie kon nog wat plezieren, wie brengt nog wat. En met wat schelen wazel hebben we ook gemat. Maar voordat we beginnen, stellen we ons voor. Ik ben Jos, en ik ben Beer, en ik ben Frans. En spul op mijn gitaar. Goedenavond dame, Jorgido achteraan. Als je hier gekomen was, dan zult je ook veel. En Suze op, die luken hier, die liekend wel op dik. Ja, dat is voor alleen mijn vrouw het niet zo net gezien. En allemaal tezamen zien we hier nou bijeen. En we stoppen op de popelen, de slotweg om de trein. En gooi over mensen, burgers moeten u. En u verrijkt het eerkind, halen wie was u. Met onze schele wazel, u voor van alles wat. Doen we dat ook nog allemaal in ons groen Limburgs plat. We zingen ook eerste week, dat heb je al gehuurd. De lege is Jos, de noeige is Beer. En Frans zingt tot als in en speelt op zijn gitaar. Goed, dat waren we even. Dames en heren, we hebben een schitterende zomer achter de rug. Heel veel zon, geweldige warme dag. En we hebben geprobeerd ergens in het zwembad te gaan kielepen, maar het is ons niet gelukt. Maar we hebben er wel wat anders op gevonden, jongens. Samen gingen we door het strand. Samen logen we door in het zand. Wat was dat van de zomerheid? Non de bio, wat was dat heet? We hebben ons heel wat afgezweet. Non de bio, wat hebben we gezweet? We gingen kielepen lekker in het zwembad.
Samen, samen, samen gingen we naar het strand. Samen, samen, samen lopen we door het zand. Wat was toch een hoop te zien. Non de pien, wat was toch veel te zien. Tot zo heel weer als bloed te kling. We hebben door heel wat meer gezien. Van boven niks en dat kan toch gaan niks bommen. Non de pio, wat was het heet. Wie zien zelf gaan niet en zwemmen toegekomen. Non de pien, wat hebben we gezweet. Samen, samen, samen gingen we naar het strand. Dank u wel, dames en heren. Het volgende liedje dat is tot stand gekomen eigenlijk door iets. Daar hebben we het ooit een keer over gehad. Iedereen heeft het toestaan. Het gebeurt zo gewoon dat het op de steek. Er is al zo'n hoop gebeurd met dat waar we over gaan zingen. Maar eigenlijk krijgt het nooit die aandacht die het eigenlijk verdient. En daarom hebben we er een liedje van gemaakt. Huur maar uit. La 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 la. Waar ligt ze in maar ouders leven? Een groot gedeelte van die leven. Waar kent ze zich het meest ontspannen? Waar komt alles in kroek en kannen? Waar krijgt er nergens zo in hoes? Waar biedt de harder als een moes? Geen zelf wel beslissen, maar we kunnen dat niet missen. Schoonste meubelstak in de hoes is dat voor ons. Een matras en ook een laagje, al de plank die leven maken. Men ik leven is toch in een bedbegos. Waar wordt menig een geboren? Waar wordt vooral die trouw gezworen? Waar wordt wel eens vreemd gegaan? We hebben dat nog nooit gedaan. Nog niet. Waar heeft ze meeste ogen dicht? Druipt ze van een mooi gezicht. Waar lag ze dicht? Ouders een rotje. Met of zonder ei, sloopmuts op. Geen zelf wel beslissen, maar we kunnen dat niet missen. Schoenste meubelstak in de hoes is dat voor ons. Een matras en ook een laagje, al de plank die leven maken. Men ik leven is toch in een bedbegos. La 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 la. Ondanks dat het zo'n fijne vakantie is geweest, zo'n fijn vakantieweer is geweest, hebben we tot nog niet op aan te komen. Maar hebben we ons een reis besteld met de bus. Daar is ik kapot van die grote brillen. Het is al de ganse middag op een oefening. Ja, daar hadden we het vanochtend in de wagen al een mucht en bril erop, zag ik. Ik zeg, ja, dat mucht ik weer op. Zo. We drinken allemaal. Ja, nee, even twee brillen. Moeten we daar nog niet op liggen. Oeh, wat een grote bril, man. Dames en heren, we zien met de bus weg geweest, hadden ze een reis besteld en de vakantieman die was er natuurlijk ook bij. Vakantieman! Het is harder, hè? Vakantieman! Goed zo, daar gaan we weer.
de bus van Neckerman. In ene nacht door heer, gewoon met de pauze nog en dan. Maar toen de bus in Spanje stopte, belde ik enorm. Ik was in Barcelona, maar ik moest nog Benidorm. Maar geen paniek, zit niet nog gas. Zo meteen weer ging de mas. Die was hij weer aan de kant. Met zijn flesje in de hand. De mens die alles kan. Onze vakantieman. Die zorgt ervoor dat u vooral alles geregeld is. Ik ken het goed, het uit, het goed, zo geeft er nooit iets mis. Zo zien we van die keuken heen niet helemaal tevreden. Hij bakken ze in olie door van Christen. Ja, nee, maar een paniek zit niet in de gras. Zo meteen weer tegen mas. Ik los zij weer aan de kant. Met zijn flesje in de hand. De mens die alles kan. Onze vakantieman. Maar nog 2 weken liggen zonder op dat hete strand. Dan wisten die gekomen, gewoon weer terug naar Nederland. Door ging de bus dan heer en iedereen had goeie zin. Maar met ze waar het stomste was ik zo er nog niet in. Maar een paniek zit niet in nog wat. Zo meteen weer ging hem af. Ging door steeds aan de kant. Met zijn flesje in de hand. De mens die alles kan. Onze vakantieman. Een avond dat we ons man weer hadden geslagen, gekeken wat hij eigenlijk ging doen. Die gedroeg zich heel raar de laatste tijd. En toen hebben we nu een keer achterna gefietst. Zien we gaan kijken wat hij eigenlijk precies deed op die avonden dat hij zo geheimzinnig door het huis heen sloeg. Let maar eens op. Ja. Dat is wel alles druk gevonden. Ja, dan gaan ze nu wat druk doen dan. Dat is normaal, en de brief die de laatste kan zien is niets en niet gedronken heeft. Let op. Het is 6:30, de tas in de gang. Ons mag nog gewonnen de oven weer lang. Wat gaat er gebeuren, vroeg ik niet te gaan. Waaraan is hij toch verslaafd? Mijn duurtje met visjes, behuurlijk wat geld. Want als het doorheen gaat, stuurt door opgeteld. Verplicht als ik koffie, als ik bij de pad. Een ago-muurt gestart. Nummer 86, 2 in 1 lijn. Man zenuwachtig, dan 62 en nummer 11. Ze zijn op Sherlock, het geeft vanzelf. Zo lange snoep. Het wil maar niet lukken, dat je blieft weg. Het is niet te geloven, zeg. Al wie je op scherp, de nummer gepleegd. Dan weer op deze, ze geeft niet de vlees. En net met die gloor had, zo wie zich dat duurt. En de uit ons man zo'n ping.
Dames en heren, en vooral de dames wil ik eigenlijk vragen. Maak je dat ook wel eens mee dat hij s'avonds zegt, zo, het is midlaat zat, ik ga naar boven. En dan zit pap nog voor de televisie te kijken en zegt hij, ja, maar dadelijk komt er nog wat voetballen. Wat zullen we dan ook krijgen? Voetballen. En dan gaat man alvast naar boven en dan duidt hij zich de pyjama aan en dan liet hij zich in bed en dan gaat pap voor een televisie zitten. Hè. Net zo lang liggen te klooien, wie staat er dat klein beeld heet, net zoals dat mozaïekje. Heb je dat hier ook? Ja, dat krijgen ze hier ook, dat kan ze huren, hè, want die zitten er weer in de zomer, zo'n kindje. Dat zullen ze niet zeggen als dat die zo huilt, dat die allemaal zitten dan. Wie staat ze er zien, hè? Let maar eens op. Ook daar hebben we een liedje van gemaakt. Huur maar eens. Allee, allee. Iedere morgen tegen 12. Wat het er dan op vanzelf. Zet hij zich weer voor de bus. Want dan is het dan weer plus. Ja, la, la, la. Hoe zei je weer zijn keus. Pleetjes komen voor zijn neus. En het kleinste met de neus. Dat is echt los in de zin. Ja, ja, la. Hoe lastig aan, man. Dat repeteren we iedere week. Dat geeft hij zo in op in dat liedje, hè. Dat geeft hij dit verschrikkelijk. Het liep wel net of eerder over naar dat beeld in de kie. Fijn man, dat zit dat niet. Ik heb er nog nooit gezien, eerlijk niet. Even dat gekun, dat vind ik zo fijn hè. Zeg maar, ik vroeg me af wat ze daar eigenlijk Suus, wat zo'n debat toch eigenlijk zien soms. Hé, daar sta je het. Jammer. Op een goede canapé, wit met goede stippen. Zuid hij toch heel hulterig, twee wegen te te zwijten, geen hoofd van de stek. Dat zien ook geen plekje verzonnen al de gek. Dames en heren, en daarbij zien we gekomen aan het eind van de optreden. En we eindigen altijd met het liedje wat we genoemd hebben, het slotliedje. Gooi, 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 gooi over mensen, ons leedjes zien gedaan. Het was gebakken, geen hoe schieken weer verder gaan. Wij vonden het gezellig, al was het niet zo lang. Hier was een prachtpubliek in, en hartstikke bedankt. Dank, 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 maar voor het niet doortrekken, zeggen we toch. Van je, En dan ben je van Beer. en hoje van Frans, en hoje van de Gie, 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 gitaar. eindelijk. Zo, daar gaan we. Er was
dwarsgebakken. Ja, Ivan. Ja, ik val nog niet op, ik ben een beetje klein, maar het geeft niet. Gewoon dat je weer hier bij ons zit geweest. Het is alleen een beetje de Aarse bediening denkt dat er niet kan werken van. Perfect. Alleen zeker een Venlo. Oh hey joh, allee. Nee, ook niet alleen. Dankjewel. Schoon dat jullie weer bij ons waren. Hier op de Boekoe. En ik hoop in de toekomst misschien nog een keer terug te zien. Heel hartelijk bedankt. Dwarsgebakken. En de buitenbas wordt dwarsgebakken. Jan Gerard uit Azelrooy als de stratenmaker. Buitenwaarts mars voor Jan Gerard als de stratenmaker. Dat was deze zomer in Brunsum. Er was een ganse straat uitgelopen. Kunt er mis door een tegen rennen. Ik kan weer lopen. Zeg, bussen bij het Mariabeeldje geweest. En neerzetters hebben mij de auto gekloot. Als stratenmaker moest ze met de hang. Goed doet de voet, en anders kruist het vak neer onder de knieën. Kijk al moesten zien, want ook mijn oudste broer, die heeft twee linkse hang. Maar die is nu al jaren stratenmaker in Engeland. Wie ging solliciteren toen zei mijn vader, jong, maar stratenmaker, dat is wel een beroep heel leeg bij de grond. Zeg, dat is egal, maar dan ben ik wel van de straat af. Ja, en voordat die bij die firma aangenomen werden, toen houden die directeuren er al de grootste herrie over. Die sting ook op de deur. Directie Kate. Dan moet je even over denken, luisteren. Ik zeg tegen de personeelschef, ik zeg, maar doe kent me gerust, die aannemen. Ik zeg, want ik werk voor 2.
Ja, zet er dan op zijn pek, want ik heb er maar één nodig. Zeg, nou laat ik niet vallen wie in een baksteen, ik ben in een kei in het vak. Zet er dan nummergens alle soorten klinkers waar ze kent. Zeg, A, I, U. Zet er aan wat wil ze ervan maken? Zeg, S-bochten, T-splitsingen, BW. Zet er weet ze dan ook de naam van de vuurman van de ploeg Strootmakers, die wat in 1698 in Rome in het Vaticaan het Sint-Pietersplein beklinkerd hebben. Ik zeg, welke mensen, die van de vroeg of die van de middag zie? Ik zeg, maar kan ik hier ook carrière maken? De jongen zet er de weglikkie voor die open. Geen zet er doe pas precies het misstruitje, doe best aangenomen. Kom ik mijn vriend tegen, zet er wat zus toe doet wie zo'n uitgewassen grinkegel. Zeg, schei me goed kerel. Je moet al dag 5.000, 6.000 klinkers bijslepen. Zeg, dokter is de arm van wie spoorbilzen. Zeg, wie lang duizen dat alle? Zeg, je moet morgen niet beginnen. Ja, en s'morgens morgens, ik denk, je schijn om de gang. Kom door. Zo bord voor mijn naast. Weg, werkzaamheden. Ja, dit is echt moeilijk. Komt een opzichter naar mij keer. Ik stelde er mij voor aan mijn Duitse medeklinker. Aangename Joep, zei er. Joep, feieravond. Joost de baas, dan reuk je iedereen hoes. Ja, en om de Joep het beter te leren kennen, ik zeg, Joep heb zo kinderen. Zeg, ik heb er zelf ook een, zeg, een van de jaren, de loopballen. Nou ja, zegt er, ik heb er een van 23 en de zit weer. Zet een opzichter tegen mij, Schenk ding aan het geld liggen op de straat. Ik begin te graven, Zet er, wat ga je mij doen? Ja, je zegt $1 is de laatste tijd flink gezakt. Ze zeiden op zich, jongens, maar vandaag heb ik goed nieuws en slecht nieuws. Het slecht nieuws is zeker voor moeder vandaag minstens 500 vierkante meter straat liggen. Die zeggen het goed nieuws. Zeker voor heb ik klinkers zat. Ja, en al direct bleek toe dat ik en Joep een geweldig koppel stoons was. Maar je ook geen knipscheer nodig. Nee, want Joep die lag de klinkers en ik leep de Kentenstraat. Maar nu moet ik de klinkers al zelf liggen. Joep had het in de rug. Moet ik hem 's morgens eerst een half uur masseren. Met de trilplaat. Ja, en direct daarna help ik hem altijd met het cachet om te doen. Ja, en dan trek ik dat zo strak aan
Dan heeft de Joep totaal geen boek meer, maar een nek. Fijn zeg, ik begin het eerste stuk te liggen. Gans met kinderke. Hier en daar een bejaarde ertussen. Er zit een opzichter die klinkers moesten wel in verband liggen. Maar die doet zetten, toen moest nog 2 vierkante meter liggen. Hups nou maar 8 klinkers. Zeg, liggen die in het rekverband. Ja, en direct daarna heb ik nog een stoep gelachen. Met de Franse slag. Trottoir ook verder. Ja, en in de stoep heb ik in een tegel moeten liggen. Met zo'n wittende, zittende hond erop, weet je wel, van in de goot. En ik heb de tegel net erin weg. Daar komt zo'n kop me dan. Met zo'n Yorkshire Terrier. En precies midden op den tegel, zo'n hoop. Ik werd kwaad, ik stamp onder den hoop. Rij wie die vrouw op en op. Toen was dat die weer, die zegt nog maar eens even rustig aan. Zeg, Wim, zeg of ik dat wel gedaan heb. Daar zit ze van mens toe dat ik stront in de ogen. Ja, maar de baas, hè, die is zo content over mij, dat geloof je niet. Want vrijdagmorgen om 20 voor 10 sting er weer al op te wachten. Proficiat, kerel, zei dat. Zo vroeg wie vandaag bussen nog nooit te laat gekomen. Ik snap me de Juska. Vlieg regelrecht de stad in. Eerste de beste café, ik stop. Voor die café, ik riet alle plevuzen uit het huis op die Juska. Kunt den opzichter mij nou zeggen, wat best doe je eigenlijk aan doen? Zeg, heb ze gisteren zelf tegen mij gezegd. Als het morgen weer zo heet is, gaan we het terrasje pikken. Kijk om me aan en de schijn zet er de niet nimmer te komen. Ik zeg, prettig weekend, hoe dennen zich dat? Ja, les aan belt mij nog een vrouw of ik nog een werk aan kost nummer na de tijd. Voor een tijd waar ik eerst kon kijken, want ik had eigenlijk geen tijd voor. Maar toen kreeg ik van die vrouw een dameshorloge, een herenhorloge, een koekoeksklok en een pendule. Ja, en toen was ik tijd zat. Zet ze tegen mij, ik ga weer het stukje naar de garage beklinken. Zeg, dan moet je een op, in, uit en afrit maken. Zeg, dan kun je altijd de afrit via de inrit op. Zeg, een oprit via de uitrit af. Zeg, maar als je genoeg per ongeluk vervaren hebt. Zeg, dan kun je altijd de oprit via de uitrit en afrit weer in. Die zeggen een oprit via de uitrit en afrit weer op.
Ik zeg, of wil je het anders? Jo, zegt ze, breek niet de garage maar af. Ik die vrouw het zon in de ogen is terug. Ik begin het bed klaar te maken. Hup, dat mooie liggen komt hij naar boven, tapert hij me door dat bed. Heel bed doorheen. Zegt ze tegen mij, je kunt de ogen bandje lang. Zeg mevrouw, een bandje? Compleet orkest komt er dadelijk bij. Ja, maar die oprit die was perfect, maar ik zeg nog tegen haar, ik heb dus met een auto gelukkig, ik sta met de 120 behoortingen opgejaagd. Geen klinker van de plaats af. Zegt ze naar mijn auto steekt en noemen een garage. Ja, je zegt de belangrijkste onderdelen waar. Nee, sectors in heel veel weg die wat naar Rome liggen. Maar aan de meeste het chansgetoxie steentje bijgedragen. Strotenmaker, dat past mijn beroep. Lag hier een steen en door de stoep. Ook tussen avond lag je de humor weer op je straat. En een keer flink lachen, dat uit de mens beslist gek wordt. Blijf lachen, dat is de rood wat ik u geef. Want één dag niet gelachen is één dag niet gelegd. Vastelavond. Ja, daar steeds ze daar, hè. Ja, Sean. Als ik nog eens een keer aan de stoep te liggen heb met oprit, kan ik die bellen aan, Roy, of niet? Rooit ze de vinger af. Ik moet het toch wel eens proberen met die. Sean, dat zie je bij ons geweest bent. Ik heb gehoord van mijn voorganger dat ze de eerste optreden, toen ze begonnen, een officiële optreden, hier ook op een boeken begonnen was. Dat klopt, zei dat. Ook daarvoor heel hartelijk bedankt. Ook nu dat ze proficiat dat ze kampioen was geworden. En de eerste keer, altijd zo, en vooral het buurdorp in Aardrooi, dat doet ons boekelen ook heel erg goed. En voor willen ding ook niet zo naar Aardrooi laten gaan. En Bloemke hebben we ook verdiend bedankt. Prins René, dat geeft hij dat. Jan, heel hartelijk bedankt dat ze bij de bus noem die attributen met dat ze nog het verder kunnen sluiten maken. En de buitenmars voor Jan Gerards. We zijn wel alweer toegekomen aan ons laatste optreden van deze Bondje Avond. Je hebt ze misschien al gemist. Normaal kwamen ze ook dikker veel de pauze optreden de laatste jaren, maar we hebben weer het anders bedacht. Ze komen al, dit is volgens de telling van haarzelf de 18e keer dat ze hier staan. Ik mocht me dan helemaal met me, want ik tel niet goed, hebben ze mij nooit gezegd. Maar volgens haar de 18e keer.
Ze staan weer allemaal gereed. We hebben weer alle microfoons waar we hebben hier op de bühne getoverd. En ik wil een prinsenkapel verzoeken voor de buitenmaal voor het trucje. Ik weet al goeie rood, kom mijn Pietje donderbeen, dan kus ik door den drood. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Wie Bertha?
kussen door de draad. Er ontbreekt nog één ding, die Bertha. Dat nudistenkamp, dat hebben we. Maar dat liet me nog een ander leuk ding toch. Wat is tegenwoordig in? Een grand café. En daarbij laten we ons bedienen door een leukwekkerinnetje, Lieske de Baar daarmee. Lieske wordt de Baar daarmee van het Grand Café. Lieske bracht de koffie rond en ook nog een baguette gezond met smakelijk decolleté. Panorama van een heel bijzondere soort verveelde cliënteel van Lieske de Baar daarmee van het Grand Café. Gilde hij het al gezien? Gilde zoekt er twee. Gilde hoort de klok naar rond, alleen nog maar baguette gezond, al in het Grand Café. In zijn druimen zocht er zich al op de gang, al op de canapé, met Lieske de Baar daarmee van het Grand Café. Giel, wat kiekst u toch blasé? Zag de Baar daarmee. Giel, de was er ongewoond, met een baguette door geknooid, hoe is hij toch de plee? Zo voltrok zich de milieuramp op de top van Eros, Toon en Peer. Wie Lieske de Baar daarmee van het Grand Café. Toen trok Giel geslagen aan voor de Grand Café. Boodschap met fraternité, het worden ook egalité en wonnen de rizie. In zijn druimen ziet Giel nu alleen nog maar de super decolleté van Lieske de Baar daarmee van het Grand Café. Van het Grand Café. Van het Grand Café. Vakantie op de camping. Hadden je al als men op vakantie gaat. Prachtig. Vol enthousiasme vertrekken we toes. Komen we op de camping aan en dan kindsennemers. En kindsennemers, dan bussen niks. En als ze niks kent, dan bussen ook nemers. Maar daar zijn oplossingen voor. Kindsennemers, kindsennemers, bussen niks. Zo werk was maatje Piet. Maar zoals je dagelijks ziet op het boekel gaat het niet, op het boekel gaat het niet. Met carnaval dan zit we 3 dagen ouders doen. Dan kind ik iedereen en loop je minst even ziet schon. Kindsennemers, bussennemers, kindsennemers, bussen niks. Zo werk was maatje Piet. Maar zoals je dagelijks ziet op het boekel gaat het niet, op het boekel gaat het niet. Maar na die 3 dagen, dan hebben ze genoeg. Dan lopen veel mensen met de naast weer in de loop. Kindsennemers, bussennemers, kindsennemers, bussen niks. Zo werk was maatje Piet. Maar zoals je dagelijks ziet op het boekel gaat het niet, op het boekel gaat het niet. En de juiste mensen kind, dat krijgt vanzelf meer. De kerk, de politiek, die bewust dat keer op keer. Kindsennemers,
druimt niet keer. En wie druimt vooral niet keer om eens een keer te trouwen met een rijke vrouw. Veel geld op het is. Maar als diezelfde vrouw van die andere gebieden verlangt dat ze carrière wilt maken, dan krijgt ze het moeilijk. La femme riche. Heel even serieus. Vorige week kreeg ik gewoon een briefje in de bus en wat steeg erop? Ellie zit om de dood. Heb je ook dan dat gevoel? Toen ik dat brief geloop, ik in ieder geval wel met lichte, rode urkens van ik potverdomme. Heel af en toe kwam ik een keer bij Ellie en altijd was het even vriendelijk en altijd dan was het net of ze er eerder gedaan kwam. En ineens is het er niet meer. En dan denk ik, verdomme, eigenlijk verdiende dat een standbeeld. En een standbeeld, dat loopt in Zwamen bij de CDA, dat loopt nog eens rond. Daar denk ik ook wel eens van, dat is de fractieleider, daar denk ik ook wel eens van, die man verdient ook wel eens een standbeeld. Soms wel, en soms niet. Maar hoe dan ook, het orakel van de Zwaan. Ja, Hörskes kriegen von de beelden kwamen op de brug. En Nepomuk werd afgevuurd, daar brengen ze dan terug. Ja, zorg nu voor spektakel, het politiek orakel, het heilige voor de politici. En hij steekt nu op die leuning, de ongekroonde koning, de voedstervader van de schutterie.
Heurskes kriegen bronzen beelden zwamen op een brug. En Nepomuk werd afgevuurd en brengen ze dan terug. Soms wordt de os verneuken en begint het beeld te beuken. Er lopen dan Eltisse en Alfried. En die zorgen voor commotie, zijn die de oude devotie, of hebben die hem op zijn kleed gespied. Ja, Heurske steekt nu zongerkop in zwamen op een brug. We met hem zo verwannen weer, toen kennen ze hem haast niet terug. Zijn daar soms onverlaten, wie de christendemocraten, op beeldenstormers of gewoon vandaal. En de Heurst die bijna denken, als ga door steeds te blinken, waarom ik niet dat hij verdomme waal. Ja, Heurskes kriegt geen bronzen beeld in zwamen op een brug. Hij vond zichzelf niet knap genoeg, daarom heeft hij zich gedrukt. We vragen dus naar giften, om gij zijn feest te liften, voor u voor ons ook gij verschoolbericht. Want anders kunt er ginnen, dus laat ik nu niet kennen, och red toch ik beschermde dorpsgezicht. Want anders kunt er ginnen, dus laat ik nu niet kennen, och red toch ik beschermde dorpsgezicht. Terug naar de camping. Terug naar Raaienhof, terug naar Bertha. Ik zie ze nog aankomen met die auto's. Man, pap, kinder, hond, kat en natuurlijk ook nog af en toe oma en opa. En dan maak ik het met die oma's. Alles is geregeld, maar zaterdags, dan moet toch het met die haar gebeuren. Zaterdags dan moet ook nog even verteld werden wat er allemaal aan de hand is geweest. En eventueel moet ook nog opa in het bad. Get
dezelfde camping. Hups van die mensen die komen uit de stad en die willen het wel weten. Spotters werden ze wel eens genoemd. Als ze naar de vogel kijken, zeearenden en weet ik veel wat. Maar dit jaar, vertelde Bertha, was er toch een Holland nog erbij. En die wou wel eens weten wie er nu ineens zit met een geit en een boek. Wie dat loopt, dat horen we. De geitenbreier. Boek en geit gebeurt. Kreeg een geitje in het oog, slop er nou wat gaar dit oog. Den dokter hij er niet gezien, de poort af doet aan de knie. Ja. Wachten op de slechterie, daarvan werd ook geen blie. Loeren naar de geitenwee, honderd stuks maar iedereen. Morgens vluchtte uit voor slaap, steekt op en zet burgje op. De hulp scherpt de blik op geit, roept er metjes, ik stond greet. En door kwam de ganse zwerm op hem af, och herm, er heeft nog dames één voor één, daar ging de oog al van de been. Ja. De moraal, die had je opgemerkt. Breien is geen mannenwerk. Best trucje, zoals je hoort, als je met de geit zit, dan moet je bij hup zitten, want dan werd er weg met. Ik kan er ook eens een keer laten breien, neem ik aan. Zo'n dat je hier vanavond ook weer bij ons op deze bonte avond zit geweest met weer een zo'n optreden. Zoals gewoonlijk willen we ook die dame nog midden hier even naar voren halen, want Prins René, die wil nou een keer kussen, geloof ik. Dat heb ik gezegd. En we halen toveren nu die bloempjes naar voren. En René die heeft nog flink geoefend vanavond, dus dat ga je nu ook horen. Lief druk, ik hoop ik het volgend jaar ook weer hier bij ons op Bontje Avond te zien. En heel hartelijk bedankt voor dit optreden. Buitenmans voor het trucje.
Ik hoop dat je allemaal goed geamuseerd hebt. De Prinsenkapel, heel hartelijk bedankt dat je weer zo schoon gespeeld hebt. Ik denk dat een applaus voor de jongens en meisjes heel op zijn plaats is. Ik denk en ik hoop dat ze dadelijk nog een paar stukjes toch nog voorspelen hier. Niet dat de uitleg is, zoals ze dat zo schoon noemen. Dan wil ik nog bedanken voor zijn medewerking aan deze bondjeavond. John Knopen achter de knop. Oh, daar een applaus. Dat was het dan wat ik gezegd heb. Ik heb mijn trazen op. Ik hoop dat ik de volgende van 14 dagen terug zie hier in de Kwekkertepol. Dan hebben we namelijk onze Westbal 27 januari met het orkest Connemore. Dus kom er allemaal schoon stappen hier gezellig bij ons. En ik hoop dat we volgend jaar ook weer terug zien op deze bondjeavond. Prinsenkapel, mogen jullie de buitenmans dat we hier onder kennen.